Dat trekje mee, dat Jontig en Jezus in A-Hulde, terwijl het Cincy terug begint te komen. En we zullen A-Hulde Hupsakee, goed zo! 18 meter 20, zou ik, en dan weer even een meter verder. Nou, dat is in ieder geval zeker een dikke meter verder. De krant vorige week lezen hebben, zal hij vertrekken met zijn vrouw naar Zeeland. Dus records en grote sprongen moeten er nog komen voor Oleg Alema dit seizoen. En zo is het. En hij doet hier een poging om die 90 meter 91 voorbij te gaan van Agehulder. Hij is door de topklasse. Naar Brosma. Kan hij daar de eerste 20 meter del zetten? Kan hij daar de eerste 20 meter del zetten? Dat lukt het zeker de slag in. Prima in. Hij gaat hier voorbij de 90 meter 98 van daar bij de junioren. Hij luidt er vrij stevig op dat vierde plak. Je zou eerst naar Hiske Kalema. En Hiske Kalema die krijgt de 10 volgens mij. Maar ja, shot dan en gaat inderdaad wat uit de richting. Maar goed, het is al niet min wel een vierde sprong. Want het liep hetzelfde met wel. Hier komt Jarno Hoekstra, hier ziet de sprong. Komt mijns inziens wat leeg in de stok, maar krijgt zeker de stokken op het goede punt. Zet er nou stondel, ja, mooi ding. En gaat hier dik voorbij de zandje. Ja, wie het al in de tweede klas wedstrijd in jongen. Hij komt er weer aan, Jarno Hoekstra, Jesse Sudema. 16:48, maakt de handen op elkaar. Nee, persoonlijk record voor Jesse Sudema. En Sigrid Bokma, die gaat hier ik al voorbij. Ja, mooi ding. Die gaat hier richting de 50 meter. Ja, en ze hebben in één keer hele goede...